Hij winstlessen, maar Pieter net draaien. Schau eens even aan, schau eens even aan. Balzen, die hingen te skenen in. En nou helpt die wie nou ho, die helpt die wie nou. Nou giet die prachtig skeen. Ja, Klaas. En de Raaienman van Friesland. Oké. Ik denk waarom hoe wat het klier. Wat de skipper aan het helm haalt stier. Waarin hij bobbes op die hoed zijn vleugels stier. De wien in de zielen als een volle BH. Snor voor de kop, ja, ze willen het haar. Meidje maar reef voor de volgende slag. Ja, Raaienman, jou ze nog maar in. Want deze strijd is nog lang net in. Vaardij, vaardij. De razende man doet zien verslag. Uw transistors, wij slacht, hij zijn slag. Alright, Klaas is alright. Over 3 meter, dan krijgen we Balzen. Jou het wat zijn. En de lemmer dus in de midden. Dan de liedseintje erachter, Jenne Wout. En Gerard Pietersma stuurt op van die bal. De scoort ons met de loeken dicht. De volgende tonne is weer in zicht. Een ding om een regel, want het is loefelaar. Op het eind maakt het hij sincere. Dan hut naar de vrouw om een glasje bier. Want hij is de koning voor hier. Ja, Raaienman, jou ze nog maar in. Want deze strijd is nog lang net hier. Vaardij, vaardij. De razende man door zien verslag. Uw transistors, wij slacht hij zijn slag. Alright, Klaas is alright. Er in een vette stuurboord, die draait. En wat moet alles zwerven nou? En hij lucht die zijn best zoeken. Jongen, wat doet die hier een geweldige haal. Neptunus doet uit Egypte wij. Oh ja, maar de varken in zijn hand. Boven de schipper jouwt hij zijn zegen bij. Oh, voor de scoeten van is Friesland, ja! Raaienman, jou ze nog maar in, want deze strijd is nog lang net in. Vaardij, vaardij. De razende man doch zien verslag. Uw transistors, wij slacht hij zijn slag. Alright, Klaas is alright. Raaienman, jou ze nog maar in, want deze strijd is nog lang net in. Vaardij. En ja, waar is hier de beste? Oh, wat maakt ze die man het spannend.